I'm very inspired by the teaching of Jesus. Maar er zijn ook een hele reeks andere spirituele teksten waar ik door geïnspireerd geraak. But I'm also inspired by other texts. Buddhistic, zelfs mindfulness. Gewoon teksten van mensen die een spirituele ervaring gehad hebben en daar een boek over geschreven hebben. People who got a spiritual experience and who have written about this a book. Dus voor mij het christelijke meditatie is soms ook wat verwarrend. Betekent dat dan dat ik die teksten opzij moet leggen? For him also the Christian aspect in our Christian meditation is sometimes a little bit disturbing, confusing. And what do I have to do? Why is it confusing? I maybe misunderstood you, but sometimes it's also in our group it seems like we can only talk about the Christian part of the spiritual experience and not the other part. Okay. Could you comment on that? Ja, het is misschien een beetje verwarrend, omdat we altijd, het is een beetje moeilijk, omdat we in onze groep bijvoorbeeld ook altijd meer over het christelijke aspect van dit pad te gaan, terwijl dat ik zo het gevoel heb dat het pad universeel is. Well, it says in the Bible, seek advice from every wise person. Wel, de Bijbel zegt het ook, zoek advies van raad bij iedere wijze persoon. Christianity doesn't have the exclusive copyright on wisdom. Het christen heeft geen exclusieve copyright op wijsheid. Somebody once asked the Dalai Lama, can I be a Buddhist and a Christian? Eens vroeg iemand aan de Dalai Lama, kan ik een christen zijn en een boeddhist? What would you say? Wat zou jij zeggen? Both. Both, die beide, ja. What do you think the Dalai Lama said? Wat dacht hij dat de Dalai Lama zei? Okay. He said, maybe at the beginning. Misschien maar aan het begin, zegt hij, in het begin. So, he's only one opinion. Maar het is natuurlijk maar één opinie. But I think it's worth listening to. Maar misschien moet je er toch eventjes naar, ook is de moeite waard om ernaar te luisteren. I think we all, or most people, I mean, certainly we live in a very pluralistic world. Natuurlijk leven we in een zeer pluralistische wereld, heel veel ideeën. There's a great advantage to that. Dat is natuurlijk ook een groot voordeel. You can go on the internet or go down to any bookstore and have huge resources of universal wisdom available to you. Je gaat gewoon naar het internet of naar de boekhandel. Je hebt een ongelooflijke bronnenmateriaal van alle vormen van wijsheid. Is it necessary to have a personal center of gravity? Is het nodig om een persoonlijk centrum van zwaartekracht te hebben? Graviteit? I think it is. Ik denk dat het nodig is. And I think the Dalai Lama thinks there is. And it is. Ook dat de Dalai Lama het vindt. But if there may be people for whom that isn't necessary. Maar misschien is dat voor een bepaalde persoon niet nodig. And in which case, you don't have to worry. En dan moet je je ook niet bezorgd maken. I don't think you'll find it in your... Now, if you go to a Christian meditation group... Als je naar een christelijke meditatiegroep gaat... You will be nurtured from the Christian tradition. Dan ga je gevoed worden vanuit de christelijke traditie. In fact, sometimes if you listen to John Maynard, you may well hear references to other traditions. Wel, maar als je natuurlijk naar John Maynard hoort, ga je toch misschien ook referenties horen naar andere tradities. But the center of gravity is in the Christian wisdom. Maar het zwaartepunt is eigenlijk in de christelijke wijsheid. If you went to a Buddhist center, als je naar een boeddhistisch centrum gaat, would you hear them talking about the Gospels? Ga je dan hen horen over de Bijbel spreken? So. Ik denk het niet. So, you know, but you're free. Maar je bent vrij. To go from one well to another. Van de ene wereld naar de andere te gaan. But I think in that case, you have to accept your own condition of being a multiple belonger. You know? Dan moet je je toestand aanvaarden van eigenlijk tot verschillende
geloven aan te hangen, dus multiple belonging, dus verschillende vormen aan te nemen. My own feeling is that the more deeply one goes into your own tradition, Mijn ervaring is echt dat hoe dieper dat je gaat in je eigen traditie, if you feel you have your own tradition, als je tenminste het gevoel hebt dat je je eigen traditie, then the more open you become to the wisdom of other sources. als je meer contact maakt met je eigen traditie en dieper gaat, ga je ook voelen dat je gemakkelijker contact neemt en kunt uitgaan naar anderen. And you may find that there's one particular one that becomes a sort of a partner to you. En misschien ga je deze vinden juist die misschien een specifieke partner is voor jou. While not weakening your own center of gravity. Zonder je eigen zwaartepunt te verzwakken. So if your center of gravity is in Christ, als je zwaartepunt dus is in Christus, then you will find the wisdom of Christ wherever you look. Dan ga je die wijsheid van Christus overal gaan zien waar je ook zoekt. Simon Veil said that if I had to choose between Christ and the truth, als ik zou moeten kiezen, zegt ze, tussen Christus of de waarheid, what do you think she would choose? Wat zal ze dan kiezen, denk ik? What do you think she would choose? Wat denk je? Huh?